dit is eigenlijk het mooiste plekje van Culemborg. De Goldingenstraat is mijn eerste koopwoning. Gekocht in 1999. Vlakbij de stad, vlakbij de Uiterwaarden. Eigenlijk de meest perfecte plek. Wonen in Culemborg is denk ik heel leuk omdat er altijd wat gebeurt in de stad. We hebben lekker aard, één keer in twee jaar. Elk jaar de Culemborg Blues Festival. Elk kwartaal is de Vrijstadmarkt. We werken aan een spoel waar heel veel activiteiten plaatsvinden. Dus heel veel te beleven. We staan hier in de wijk De Hond. De wijk waar ik toen ik 6 jaar oud was ben komen wonen. Het is een hele ruim opgezette wijk met heel veel groen en heel veel speelmogelijkheden. Je hebt hier vlakbij de plantages een heel leuk wandelpark met een hertenkamp en verschillende dieren. En in de herfst heel leuk om kastanjes te zoeken. We staan hier aan de Westersingel. Ik ben opgegroeid in Culemborg. Ik woon hier al mijn hele leven. En sinds een aantal jaren hier aan de Westersingel. En dit is echt mijn droomplek. Het mooie van deze plek voor ons is het uitzicht op het water en de molen. We lopen hier zo de stad in. We zijn daar met een minuutje. En als we even lekker uit willen waaien, dan gaan we naar het einde van de straat, naar de dijk. Dit is de ecologische wijk Eva Langs Meer. Kenmerkt zich door allerlei verschillende stijle huizen met ook heel veel kleurtjes, zoals je kunt zien. De jaarlijkse appelplukdag is daar in de boomgaard en dan gaan we met z'n allen appels plukken om daarna lekker de zelfgemaakte appelsap te drinken en appeltaart te pakken. Sinds 7 jaar woon ik in deze wijk Parijs. Het is een hele leuke wijk om te wonen. Ze hebben een eigen winkelcentrum, zit ook in no time op de A2. Het is een hele gevarieerde bouw hier in deze wijk. Veel huur en koop door elkaar. Je kan hier heerlijk wandelen. Je zit in no time daar aan de lek. En dan wandel je zo naar het spoel om wat lekkers op het terras te gaan drinken.